kreeg een vraag van iemand over ja, een praktisch pak, een kreukvrij pak. Ja, wat wordt er onder verstaan? Hoe creëer je dat? Nou, dat is eigenlijk heel simpel. Laten we eerst eens gewoon helder gaan hebben wat praktisch is. Ik denk dat praktisch ten eerste gewoon betekent dat je dat ding zo veel mogelijk en zo lang mogelijk bij zoveel mogelijk gelegenheden en met zoveel mogelijk zaken kan combineren. Dat zou je in eten een aardappel, rijst of pasta noemen. Hè? Heb je 99% van de wereldkeuken gecoverd. Je kunt mij inhuren voor allerlei topics. Goed, hoe creëer je zo'n pak dat daar aan voldoet? Nou, dan moet je zorgen dat het pak understated is. Eigenlijk een beetje saai is. Dus net zoals die aardappel, daar kan je een biefstuk naast leggen. Je kan er caviar naast leggen. Je kan er alles mee doen wat je wilt. Dit is qua model eigenlijk de bestseller aller tijden. Is ook niet echt een reden om dat aan te passen. Degene die dat bedacht heeft, ja, die weet hoe het werkt. En daar zit ook de schoonheid in. Hè? Ik kreeg laatst een compliment van een van onze topklanten. Ja, het is zo gewoon. Ja, dat klopt. En dat was de bedoeling, toch? Dat je gewoon die meetings kon doen, et cetera. Ja. En dat het pak netjes past. En dat je als je hem ophangt, de volgende dag weer pakt, dat hij het doet. Ja, dat ding doet het altijd. Dat noem je een goede Duitse auto. Dat ding, dat start. Sta je nu met je elektriciteit. Lang leven de diesel. Goed, we gaan hier naartoe. Waar bestaat zo'n model uit? Nou, hebben we in andere video's ook laten zien, dus het heel kort. Eigenlijk altijd 2 knopen tegenwoordig. Een notchlapel naar de zijkant. Gewoon rechte zakken. Een dubbele flap hier. En ja, meestal zie je 4 knopen op de mouw tegenwoordig. Dit zijn er 3. Oké, nou. Je voering en al dat soort dingen zijn allemaal irrelevant daarbij. Het moet gewoon goed spul zijn. Oké, dat is maar 1 ding. Dus dat is het model. De maakwijze is dus ook wel belangrijk. Hè? Dat is hoe dat ding in elkaar wordt gezet. Nou ja, bij ons handgemaakt, gemaakt op je eigen maten. En maten, daar gaan we ook binnenkort eens een ding over maken, een video. Een maat is niet een centimeter ergens overheen houden. Nee, dat is een centimeter hier overheen houden. Ontdekken dat het 12 centimeter is. En je dan erg afvragen van, oké, hoe wordt er bewogen in dat pak? Welke stof gebruik ik? Welke correlaties heb ik eigenlijk allemaal? En hoe sluit het aan bij de wensen van een klant? Zijn die wel realistisch? Etcetera, etcetera. Mijn stopwoorden. Goed. Stof dus. Materiaal, heel belangrijk. De maakwijze, het model hebben we gehad. En eigenlijk ook de maatvoering. Dus samengevat, het verhaal wat je net hebt. Een goed duurzaam pak. Zorg dat je een stof hebt die kreukvrij is. Basically zijn alle stoffen tegenwoordig kreukvrij. Zorg dat die goed opgemeten is. En realiseer je 1 ding. En hou jezelf ook niet voor de gek. Want dat is echt zo typisch Nederlandisch. Dat goedkoop is duurkoop doen. Een 7 is niet in de buurt van een 8. Een 7 is gewoon een 7. Geen 8. En een 8 is geen 9. En een 10 is alleen voor God Almighty, om het zo maar te zeggen. Dus wij maken ook geen perfecte pakken. En dat is ook wat je goed door moet hebben. Is een pak laten maken, is een beleving, is een samenwerking. Niet een stappenplannetje dat je doorloopt, wat dingen aanvinkt en dat jouw ego gestreeld is en jezelf voor de gek houdt dat jij een maatpak hebt. En dat is altijd wel heel interessant. Als mensen hier komen, dan komen ze vaak omdat ze ervaring hebben bij andere partijen. Meto Messer vaak, of weet ik veel, ze zijn bij OG geweest en hebben ze een of ander pak aan laten lullen wat zogenaamd Made in Italy is. Oké, Made in Italy, dus. En ja, dan ga je toch altijd die pasvorm door. Dus als je echt een goed pak wil hebben, pasvorm, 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 pasvorm. En dat kan je alleen maar realiseren wanneer die echt custom voor je wordt gemaakt. En wat is echt custom maken? Dat betekent dus dat je een patroon uniek voor je laat maken. Er zijn heel veel mensen die beweren dat het ook bij Meto Messer zo is. Wel, laten we daar binnenkort eens naar gaan kijken en dat gewoon eens keihard gaan debunken. Maar dit is wat je noemt een praktisch pak. Gemaakt van een Zegna flanel. Deze heb ik laten maken toen ik 21 was. Ik ben nu 44. Ja, jonge dames, jullie dachten 23, maar 44 inmiddels. Ja, het ding werkt nog steeds, hè. Tijdloos. Donkerblauwe voering. Inoffset, wens je het beste.